In deze podcastserie Van Dichtbij gaan wij op zoek naar de persoon efter de functie. Dat kan mensen wezen uit de politiek, bedrijfsleven, uit de sociaal-maatschappelijke organisatie, cultuur of muziek. Wat drijft hun, wat is hun aankomst en hoe ben ze kaam met ze nou stenen en binnen er ook nog toekomstplannen. Joort de gast Anja Haga. Anja Haga, waarnemend burgemeester, maar een achtergrond van de Friese politiek onder het Europees Parlement. En in haar carrière zorgen wij hield dit dezelfde lijn weerom. Inhoudelijke scherpte, maatschappelijke belutsenheid en werk je om thema's die het meesten rijtje, daar werd het jet. Zwarg en dwarsemus ta internationale geerwerking. Maar Joert zorgen wij verder als functies en titels. Waar is de persoon achter het werk? Wat had haar vormen en wat drijft haar? Anja Haga, welkom. Fijn dat je er binnen. Ja, leuk om je te wezen. Dankjewel. Nou, we doeken gelijk het verliezen in, want uit wat voor gezin kom je? Ik kom uit een heel gewoon, normaal, Fries gezin in Drachten. Mijn heid en mem ben opgegroeid op de Klaai. Die kom uit Noord-Est-Friesland, maar mijn heid kreeg een baan bij Philips. Dus toen ben zij naar Drachten verhuizen. En daar ben wij binnen en opgegroeid, fjouwer ben. Dus ik heb een oudere broer, een jongere broer en een jongere zus. En mijn heid wie monteur bij Philips. Mijn mem wie thuis, zoals dat ik altijd volle wie in de jaren 70 en 80. En een heel gewoon gezin eigenlijk. Ja. Christelijk, netjes, keurig, fijn gezin. Ja, dat is in een notendop. Ja. Het gezin werd... waar ik opgegroeid ben. Ja. En een warme, fijne jeugd hoor? Ja, ik ga een hele, eigenlijk denk ik achterna, ik ben van jochtje 76, dus ik ben in de jaren 80 opgegroeid. En toen hiest de verzuiling nog volle meer. Dus ik zit op een gereformeerde squalle. Nou, dat wie een heel fijn wereldje, een Lietse squalle van nog geen jaar 100 ben. En die zeggen, kijk, weer in het kerken, je wist alle jaren thuis, de mem wie al je thuis. Dus dat denk ik was waarom van in mijn klas. Alle heite mem wien bijna waar, alle mem wien thuis. We zeggen waar s'nachts in het kerken, tro de week op squallen, je ging bij die biatje, bij die iedereen koren waar, wie eigenlijk een heel veilig om jou in werk opgegroeid ben. En overzichtelijk? Heel overzichtelijk. Ik denk van, dat just nou op die manier is dat net missen, want dat wie toen in die verzuiling nog wat meer dan nou. Maar als ben is dat eigenlijk wel heel fijn, want ik denk dat een ben houdt wel van rust, reinheid, regelmaat. Ik geloof wel dat dat het woord is voor ben. Ja. En zo ben ik eigenlijk ook wel opgegroeid. Ja, dat wie natuurlijk ook de tijd van, wel televisie, maar er wie nooit wat op. Dus maar die mediërs. Er waren in mediërs en dan zeg je een keer, maar ik heel vaak net. En dus de bjat is boeten en ik hoop wat dat betreft een fijne jeugd hoor. Ja. En wat zijn dan normen en waarden die het nou nog heel iets belangrijk binnen voor het duistere leven Joert? Ja, ik denk wel dat, omdat ik uit gewoon een normaal gezin kom, wij wie net riek, wij wie net heel erem, maar heel gewoon gezin. Ik net roem. We gaan 1 keer in dier op vakantie. En gewoon in Nederland. Ik net ben nooit in het Boetenland West dat ik in de 10e jaren, want dat die je net vroeger. Dus het wie gewoon een bescheiden leven eigenlijk, maar wel heel prettig. Waardoor ik wel, denk ik, snel tevreden ben. Ik ben net materialistisch. Ik vind yield, je hebt yield nodig om te leven. En als je te min hebt, is dat heel stressvol. Maar als je yield hebt en je hebt genoeg, dan is genoeg, ik wil genoeg. Dus ik denk dat ik wel opvoed ben, omdat wij gewoon een normaal leven hebben, maar ik net meer dan dat. Nee. Maar dat ik daar ook me heel prettig bij viel. Ja. En wel van het werkje, net zeuren. Ziek, nou ja, wanneer ben je ziek? Maar je wel heel ziek wezen als je ziek bent en nooit een keer wandelskwaal en gewoon trots zetten. En je fietsen gewoon altijd, of het nou waait of regent, je bent net van zoeker, dus je kan gewoon op een fiets. Dus en ik denk, doe maar normaal. Doe maar normaal, dus en het raar is, als ben vind je dat soms natuurlijk super irritant en dan denk je, waarom kunnen wij nooit eens gebracht worden met de auto? Ja. En nou doe ik alles op de fiets. Dus nou zeggen ze op het werk, best alweer op de fiets, maar het rijdt. Ik zeg, ik ben net van zoeken. En dan denk ik, het is toch, je neemt echt weer roer wat je altijd meekregen. Ja. Dat zit dan toch in je. En dat is dan toch gek, hè? Want soms denk je vroeger, nou, dit ging ik later nooit doen. Nou, precies. Dat dacht ik toen ook. Van, je kan nooit wat. En dat waarom maar wij nou net met de auto gebracht worden. En nou doe ik een auto en broek net. Nee. Dus ja.
Maar dat zit dan toch in je. Ja. En wie er in de opvoeding ook ruimte voor debat en verschil van mening? Of wie het meer, nou, we horen het gezellig als wie de harmonie maar ha. Ja, nou, bij u aan tafel wie het wel, we wien wel duidelijk zien waar wat we voelen. Maar net over politiek of dat soort dingen. Dat wie bij u thuis eigenlijk net zozeer een onderwerp. Mijn ouders wien echt net. Wien wel politiek interesseert in die zin dat ze stemmen gaan en dat belangrijk vonden. Maar net dat er bij u thuis over politiek ging. Of dat we daar over maatschappelijke thema's. Ik heb bij u thuis eigenlijk net zo volle oor. Maar wel, ik denk wel bij u, ja. Wij hebben wel een gezin dat je, als je het je net zint of je vinden wat, dan zeggen we dat ik wel zin was. Maar we zijn echt wel weer van de harmonie wat bewaren. Dus in die zin, ik net in het extreem of zo. Nee. Ik denk eigenlijk heel gewoon Fries, gemiddeld gezin. Ja. En wanneer is er een moment kwam dat je toch van, nou, ik wil toch dat verschil meidje. Ik doe die politiek in. Ja, nou eigenlijk, ik denk dat ik als famke al wel, toen als tiener toch, nou, we hebben geen dingen zoals ze gaan en wie er vragen bij stelde. En wat ik wel, denk puber eigen is dat je wat afzet, het zien. Ja, en die ouders zeiden, zo doen we dat. Ik denk, nou, dat vind ik dan net normaal. En waarom dan? En dat je vragen stellen gaan. En dat, dus ik wie altijd echt wel, toen ik stemmen moest van, hey, waarom, bij u wie het de GPV, RPF, CDA, dat wie de partijen waar je wat naar zeggen. En ik zeg, maar waarom zou je daar dan op stemmen? En dan wie ik wat kritisch naar mijn ouders. En dus toen keek ik wel Uniting. En toen kwam bij ons op Squallen een jongere partijdeel van, ik denk GPV of zo, zal dat Westhaal. En toen dacht ik, hey, dat is wel heel interessant. Dat er echt een politieke partij waar je lid van werk in. Maar ik vond zelf die verzuiling die er toen heel erg wie, echt in die politieke partijen. Dat sprutst mij persoonlijk net zo. En ik denk, ja, je bent al je christen en hij al je verschillende christelijke partijen. Nou, dat kook als tiener net zo vol mij. Dus ik denk, ja, ik vind politiek leuk, maar ik weet toch net bij welke partij ik mat. Nou, als student in Grains, ik studeer in Grains. Nou, ging ik was naar de bijeenkomst van GroenLinks of D66. Maar ik voelde me eigenlijk nergens thuis. En toen ik zoiets van, nou ja, politiek is echt iets, dat kun je altijd nog wel doen. Ik maak gewoon ontwerp en politiek is iets voor de bij of letter. Dat hier ik ergens in mijn holle. En toen ben wij, inmiddels weer getrouwd, maar mijn man ben verhuisd naar Ljout. En toen dacht ik, nou, ik moet wat naar je meestal leren kennen. En politiek vind ik interessant. Misschien is dit wel het moment om eens lid te worden. En toen wie de ChristenUnie kreeg ontstaan in 2001, wie dat. En toen nou, dan ging ik eens naar een bijeenkomst. Nou ja, de eerste bijeenkomst werd de kant van de ChristenUnie. Want dat was een unie van christenen. Toen dacht ik, nou, dat vind ik dan fijner dan al die verzuilde partijen. Maar de eerste jongen dat ik daar wie, zie ik in het bestuur. Want zij dachten, oh, leuk, jonge vrouw in de politiek. Nou, word je eigenlijk wat van. En ik dacht, nou ja, ik wil wat mensen kennen leren. Nou, ga ik in het bestuur, ken ik eigenlijk wat mensen. Ja. Dus zij is het eigenlijk rond. Nou ja, sindsdien zit ik in de politiek. Dus dat kan ik gaan, ja. Van dichtbij. Wij verder naar het heden, want waarnemend burgemeester, hoe is dat gegaan? Ja, hoe is dat gegaan? Het wie eigenlijk net zo dat ik dacht, oh, ik moet de burgemeester worden of dat ik dat ooit als plan hier of zo, helemaal net. Maar ik zit in het Europees Parlement en in 2024 toen wie de verkiezingen en ik zit voor de ChristenUnie in het parlement. Nou, toen hebben we die zit verlen en toen ben ik van mezelf begonnen als adviseur voor, nou ja, hoe werkt het in Europa voor organisaties en dergelijke, die komen inhuren. En zo kwam ik in gesprek met de commissaris, want die was direct actief in. En die zei toen tegen mij, goh, die gaat erover, want die gaat over de benemingen. En die zei toen tegen mij, goh, zoals net wie nemen we wollen in Dansmodel. En ja, ik ben er eigenlijk net mee bezig. Maar toen dacht ik, nou, dat is wel een interessante vraag. Want ja, ik ben je in Dokkum. Dansmodel is natuurlijk in Dokkum wat. Dus wanneer krijg je nou de kans om eens burgemeester te wezen, zat dicht bij huis. Zonder dat je dan ook gelijk size hier omver zit. Want als je echt solliciteert op een kroonbenoeming, dan is dat voor minimaal size hier. Dus ik denk, nou, ik zit nou toch in een fase, ik kan een nieuwe opdracht ondernemen bij een oorbedrijf, als zelfstandig adviseur, maar ik ken dit ook als een opdrachtje. Ja. En dan doe ik dat in principe van hier.
En nou ja, dan kan ik even zien of dat leuk is. En of ik een heel leuk hier, of ik heb geen leuke hier, maar dan is het echt maar een hier. Ja. Dus let ik dat van. Nou ja, dan zit ik er als het waar hier. Ja. Maar, Dus het is een leuk hier West. ja, hartstikke leuk. Nee, ik moet echt steeds, ik ben de commissaris heel dankbaar dat hij mij daarvan vregen had. Want hij zei van, nou, ik zie dat doen. Ik denk dat dat bij die past. En ik zou die echt adviseren om dat te doen. En ik hier zelf, ja, soms met een oor misschien zie je steeds, ik zie dat bij die passen zal. En dat gaat hij, denk ik, goed jongen, want ik vind het echt ontzettend leuk. En veel leuker dan ik van tevoren ooit dacht hij eigenlijk. Ja, want soms zeggen ze, ik wil eens preken voor eigen parochie. Dat kan soms wel eens wat sterker. Als je heel dicht op het gebied waar je weet je zeggenschap ha. Ja, dat kan dan soms wel eens wat wrakselingen, Jan. Maar dat is dus helemaal net het geval. Nee, ik denk dat van burgemeesters, je als kroonbenoemd burgemeester bent, dus dan solliciteert en dan was benoemd voor zij zie je, dan mag je verhuizen naar de gemeente, dan mag je er wenjen. En ik denk dat ik snap dat ik heel goed, want een burgemeester is in de eerste plek voor de inwoners, maar ook voorzitter van de RIE, van het college, van het ambtelijk apparaat. Dan moet je goed weten wat er speelt. Dan moet je aanvoelen, wat is de sfeer hier, wat hadden mensen nodig. En dat kan als dat ik volle best. Dus ik snap die eis van, dat is de wenst heel goed. Als wie nemen wat ik nou ben, hoest net te verhuizen of te wenjen. Maar dat ik in Dokkum ben en ik ken volle mensen uit Dantemedeel al. Dus het viel heel eigen. Dat maakt het wel volle makkelijker. Ik denk wel, daardoor viel ik mij ook heel snel thuis. Ja. Als je met twee bebbers die ene komt uit Rinse Geest, de oren uit Ikkewaard. Ik merk gewoon het type mensen. Het is alsof ik heel vaak bij oomkes en tantes zit of bij mijn ouders. Het is heel eigen. Het past als een jas. Het past heel goed. Dus daarom denk ik, heb ik het wel even last van dat het echt gewoon een leuke baan is. Vind ik het echt een leuke gemeente waar het type mensen, dat ik denk klik mij ha. En dat is natuurlijk wel, ik als burgemeester heel belangrijk. Dat is een klik hast met het gebied of de stad of waar ik maar burgemeester ben. Ja. Dus dat geluk hak. Dus ik denk dat het een voordeel is dat ik juist dichtbij ben. Ja. En even een oorvraag. Als wij Anja Haga nou loskoppelen van de functie. Waar is Anja Haga dan? Oh ja, jeetje. Ja, dat mag je eigenlijk onder meest kom mij in en dan vreeg je. Hè? Ja, ik denk dat ik iemand ben die over het algemeen wel vrij bezig, actief is. Ik hou net zo van stilzitten. Ik zei les in Jimmy man, nou we kunnen ook, als dit stopt, een campertje keepje en door Europa reizen. Hij zei, oh nou nee, dat is echt, ja hij vindt dat wel leuk, maar dat is niks voor die. Dat vies tot 2 weken leuk en dan gist hij vervelen. En dat had er ook een leaking. Ja. Dus ik ben wel iemand die graag uitdaging had. Dus ik maak wel iets om haar werk met Tosken zetten kan en er vol voor gaan kan. En ik maak wel uitdagd worden. Dus als iets te lang hetzelfde, of ik denk het wordt herhaling, dan ga ik het saai vinden. Dus ik hou van beweging, uitdaging en een beetje activiteit. Ja, dat zit wel in mij. Dus die energie, die moet eigenlijk wel eruit kennen. Ja, die moet er wel uitkennen. Dus daarom denk ik ook dat ik wel vol op de fiets doe. Ik ga vaak de hut erin. En als ik denk, nou ga ik wel heel volle hut erin, dan ga ik een wandeling maatje of ik ga op mijn racefiets eruit. Dus ik mag mijn energie wel kwijt kennen. Als dat net zo is, dan word ik ongelukkig. Ja. Okay. Ja. En is die balans, is die makkelijk te vinden in het, want ja, het is natuurlijk echt een verantwoordelijke pittige baan natuurlijk. Ja, dat vind ik soms best wel even ziekje, want ik wil alles en je moet het temporiseren soms, want ja, je moet het werk het voor, dat vind ik eigenlijk. Je bent burgemeester, dat ben je altijd. Maar dat is echt jongens, hè. Het is nou vrede dat we dit opnemen. Nou, dan ben ik tot jong 10 uur ga ik nog afspraken. Ja, ik ga de hele week ook al werken, dus het is best wel intensief. Maar ik wil echt heel graag nog wel even thuis wezen, bij mijn man wezen. En sporten, daar hou ik van. Ja. Dus het is wel elke keer balanceren, wat doe ik wel en net. En ik probeer er ook wel in mijn agenda gewoon te blokken soms. Dat ik denk van als het... Ik wil net 4 vioen op een rij en de hele dag en 4 vioen. Nee. Ja, ik ben geen robot. Dus dan meestal gaat ik gewoon eens eventjes een dagdeel, even niks. Nee. Gewoon een holle leegmaatje, al is het maar dat ik in mijn tuintje wat omskarrel. Maar, dus ik probeer er wel heel goed op te letten dat ik die balans houd.
Want ik geloof er ook wel in dat je, die rust, reinheid, regelmaat, Ja. je als ben nodig. Maar als volwassene denk ik echt wel. En ik als burgemeester. Ja. Want het is ook een baan waarin je bent je eigen instrument. Dat ben je in elk werk natuurlijk. Maar iedereen die je ontmoet verwacht de beste versie van die. Ja. Dus dat je altijd vriendelijk bent, dat je oplettend bent, dat je kist eigenlijk net chagrijnig, onaardig. Dat ken het, want dat is mensen. Nou, ik had de burgemeester jongen, nou die wie net te genieten of dat. Dat is heel raar. Dan krijg je er rare praatjes over. En ik vind dat ken ik net. Iedereen verzint het gewoon, dat met respect en een goede manier behandeld worden. Maar dat kan, als het ook goed voor die zelfzwagers, is het ook goed voor oormeesken wezen. Dus ik probeer daarin ook wel gewoon zoen te leven. Dus op tijd op bed, goed eten, sporten, gewoon een gezonde leefstijl. Als voorwaarde om je werk goed te doen. Dat probeer ik echt op die manier te doen. Nou, dat is heel belangrijk inderdaad. En dat is wel mooi dat je dat wel zo goed mogelijk probeert te doen. Om inderdaad jezelf, je mag jezelf net vergeten. Daardoor kiest een oor echt net vergeten. Exact, dat is het. Want als je hoe die eigen grenzen heen is en dat is net meer lekker in die vel, dan dat kan eigenlijk net als burgemeester. Want dan gaan mensen dat ook niet merken. Of de ambtenaren merken dat. En van je het weten had dat een negatieve uitwerking. En ik vind het belangrijk dat ik daarop let. Ja. Dat ik daar professioneel in ben. Ja, dan moet ik dus een beetje een gezond leven leiden. Zo doe ik dat. En een oorkind dat bij roos oppakken natuurlijk. Maar voor mij werkt dat op die manier, ja. Van dichtbij. Gaan wij verder naar de toekomst. Want binnen nog dingen die je graag bereiken willen als in deze zin een waarnemend orgemaster? Binnen nog dingen die Ja, ik ben waarschijnlijk tot eind dit jaar burgemeester. Ik verwacht dat de procedure deze zomer erin gaat en dat er in november ergens een benoemd wordt. Dus ik ga nog een aantal maanden en we zitten natuurlijk in een wat roerige periode. Verkiezingsbinwest, de coalitie moet nog gevormd worden. Dus ik ben nu een informatieproces begonnen. Dan moet ze nog formeren. Dus ik hoop echt wel dat we een mooie stabiele coalitie krijgen. Dat als er nieuwe wethouders komen, dat ik die echt wat meenemen kan in hoe werken ze het hier. En dat dat ik ze een beetje coachen kan, dat ze hun werk goed doen kan. En als ambtelijke organisatie dan te deel. Ja, we hadden ontvlechting gewoon in januari 2024, maar nu het eerst. En nou is zelfstandig, maar nou ben je 2 jaar verder, maar die organisatie moet ik nog ontwikkelen. Dus zitten we echt middenin. Er komt nog een eigen gemeentesecretaris. We zijn met het proces bezig om die om te nemen. Die zal dan augustus, september waarschijnlijk starten. Dus die kan ik echt nog een beetje in het zadel helpen. Ja. Dus dat wil ik eigenlijk de periode dat ik er nog ben, echt zorgen dat de organisatie en alles naar een iets hege pijl nog, zodat ik het goed achterlid, een goede basis achterlid voor de naaien, dat die daarop verder bouwen kan. Ja. Dan is net alles klaar. Maar dat zie ik wel echt als mijn belangrijkste taak nou. Ja, dus en is er dan ook rond, want dit is natuurlijk een aanrennende functie van jou. En je wil het, ik snap dat zo goed mogelijk aanronden en voor de meesten een goede basis, Jan. Maar is er dan ook tijd om voor u te zien van jezelf, persoonlijk? Van wat ging ik aan zijn dwan, wat wil ik nog? Ja, nou daar heb ik eigenlijk heel weinig tijd voor. Dus ik merk wel, ik ben wat ik zei, de hele dagen bezig. En dan ga je net heel veel tijd voor reflectie. En natuurlijk denk ik de wol oenaai. En ik denk wel serieus oenaai om je naai ergens burgemeester te worden. Dus dan moet ik gewoon scrollen, hè. Dan moet ik gewoon solliciteren op een vacature die vrijkomt. En op dit moment ben ik in vacatures vrij. Omdat bij de gemeenteraadsverkiezingen leidt alles stil. En dat we het nog aanstaan weer opstart. Dus dan komen de burgemeestersvacatures ik vrij. En dan kan ik eens wat zou ik leuk vinden. En dat doe ik natuurlijk in Oelis met mijn man. Ja. Want dan moet het maar die keuze maatje, want je moet er dan ik verhuisje. Nou ja, dat wil ik inderdaad vragen. Dan is het wel zo, stel het is ergens in Noord-Holland. Ja, waar dan ook. Ja, dan maar je verhuisje. Dus het is wel een keuze die we dan together maatje moeten. Dan is het, ik denk wel oenaai, maar nog net serieus dat ik opties heb waarvan ik denk, daar ga ik op, want er is nog niks hier. Dus ik hoef nog niks. Nee. Ik kan nog nergens op scrollen.
Maar mijn man en ik gaan nou meer de gesprekken van, als ik wist hoe we wel heen willen, wat net. Dus we zitten in de oriënterende fase. Maar dat zal de komende maanden wel duidelijker worden, Matte. En dan zal ik scrollen als er iets is waarvan ik denk, dat vind ik een leuk plak. Gewoon inhoudelijk, want dat moet voor mij qua functie interessant wezen. Dat ik denk, als burgemeester, het is net zo dat elke gemeente had dezelfde issues. Het accent kan echt wel verschillend wezen waar een burgemeester zich erop mee houdt. Maar je moet er ook wennen willen, je moet een klik gaan met de gemeente. Nou, dat moet eigenlijk die puzzel maar wel lezen. Dan scroll je, dan moet je het nog krijgen. Ja. Nou ja, en dat is je wel weer. Ja. Dus ik heb eigenlijk nog geen idee hoe mijn leven eruit ziet. De toekomst lijkt nog iepen. Ja, absoluut. Ja. En als we dan sjoggen naar het aanstaande die er komt dat je afscheid nemen van Dantewadiel als burgemeester. Wat hoop je dat de meesten van jou vernaam hebben? Wat jou achterlitten? Ja, dat vind ik best wel een moeilijke vraag eigenlijk. Maar ik hoop dat de mensen die met mij geerwerken gaan zeggen, nou, daar gaan we een fijne tijd horen en we zullen het niet missen, want we gaan leuk samenwerken. Dat hoop ik natuurlijk. Maar ook dat waar ik wel echt mijn best voor doe, is een burgemeester te wezen. Ik vind een rolduidelijkheid heel belangrijk. Dat ik ben vastzitter van de RIE, ik ben vastzitter van het college. De ambtenaren werken, maar de ambtenaren die adviseren het bestuur, maar wij zijn geen ambtenaar. Dat klinkt misschien wat ingewikkeld, maar welke rol neem je erin? Ik als college, dat maakt het best wel uit in de advisering, hoe ze met u samenwerken, hoe wij onze positie daarin nemen. Ik richting inwoners. Een burgemeester is bijvoorbeeld net een bypass als het hij net zint. Wat wel eens gebeurt is dat meestal zeggen, nou, de gemeente neemt een besluit. Het zint mij net, ik wil een afspraak met de burgemeester. Ja, zo werkt het net. Wij hebben gewoon regels, we hebben manieren van werken en die gelden voor iedereen. En als je nou riek eren volle invloed had of weinig, dat maakt geen verschil maatje, vind ik. Ik vind het belangrijk dat iedereen gelijk behandeld wordt en dat we ook iedereen gelijke toegang houden tot een vergunning, tot de routes die we hebben. En in een gemeente waar mensen en waar kennen, waar de lijntjes kwad zijn, kan dat best wel eens ingewikkeld wezen, want diegene kent die. Ja. Maar daar vind ik dat daar probeer ik structuur en netheid in om te brengen. Ja. Daar ben ik druk mee. Ja. Laatste vraag. Wat is jouw wens voor de meesten in Dantewadiel en van jezelf? Waar de meesten in Dantewadiel dat het een fijne gemeente bloot zoals het nou is. Waar mensen maar kennen, waar het laagdrempelig is. Ik vind het meerskipsgevoel, dat vind ik echt fantastisch. En dat de dienstverlening van het gemeentelijke, het gemeentehuis is maar. Die is hartstikke goed. En dat we dat nog meer professionaliseren. Dat mensen zeggen, nou in Dantewadiel is dat snel en makkelijk en vriendelijk helpen. Ja. Ik denk dat wij dat kennen en dat we dat van elkaar krijgen. Dat hoop ik. Anja Hara, heel hartelijk dank voor dit mooie, iepen gesprek. En ik wens jou alle goeds voor de toekomst. Dank u wel. Graag gedaan. Leuk. Wil je hem nou nog meer persoonlijke verhalen jaren van mensen die Noord-Eerst-Friesland kleur jouwen? Blijf ons volgen via RTV NOF en hark je naar de volgende aflevering van Dichtbij. Van Dichtbij. Gasten uit de streek bij u zo'n tafel.